With rhyme and get money, that's my repertoire. Holla at honeys, fully vous bullshit, avec moi ce soir. Baby, what's the deal? Have you ever heard of some shit so real? Daddy, what up? It's going down, feeling like a millionaire. Riding with the top down, while the rest of the world just stare. Ik ben klaar met mijn laatste tentamen, die heb ik net gehad. Het is nu 11 uur, ik had hem om 8:30. Ik laatste tentamen gehad. De eerste tentamen heb ik de cijfer al binnen, dat is een 6.1, dus dat is top. Ik moet nog wat dingen thuis doen, ik moet nog afwassen, ik moet eten. Ik heb net honger, ik heb 4 uur geleden gegeten, dus ik heb honger. Dus ik ga even eten maken, ik ga borden afwassen. Ik heb kleding gewassen, maar ze zitten nog in de mandje, ze zijn al gedroogd. Dus ik moet ze gaan opvouwen en opbergen. Dan ga ik me omkleden, dan ga ik naar gym. Na de gym kom ik terug naar huis. Moet ik beginnen aan andere opdrachten van school die ik nog moet afmaken. Dus dat moet ook nog gebeuren. Knietest morgen. Om te kijken hoe ver ik ben met mijn knie bij de fysio. Dus ik kan vandaag bij gym ook niet zoveel doen. Dus ik moet het een beetje rustig houden. Dus dat komt goed. En morgen ga ik dan meer TikTok en YouTube filmpjes maken. Als ik vandaag geen tijd heb. Ik denk dat ik het gewoon morgen doe. Dan heb ik genoeg tijd om dat te doen. Klaar met gym. Het is 3:10. Ik moet naar huis, ik moet me nog scheren. Dat moet nog gebeuren, want deze snor, dat ziet er niet uit. Anyways, dan moet ik mij klaarmaken, want rond 4:00 moet ik weer weg. Ik moet de metro hebben om weer naar school te gaan. Ja, ik heb nog vandaag Spaanse les. Yay, tot 7:00. Zin in. Niet echt, maar oké, ja. Yeah. En de enige reden waarom ik het niet leuk vind is, ik kan nou Spaans. Dus wat ik nu volg voor Spaans is eigenlijk doe ik het alleen voor de puntjes van school. Wat we leren, dat weet ik al. En het is veel simpeler dan wat ik al weet. Dus dat maakt het gewoon irritant. Pero ya tú sabes, si no hay otra manera, hay que hacerlo así. Pero bueno. Lekker onderweg naar school. Voor Spaans. Ik ben er bijna, maar ik heb er geen zin. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de vlog. Het was kort, maar krachtig. Verder, dag.